Waarom ben je weggegaan uit Leeuwarden? Ja, Kees die stopte dus met werken bij de Open Universiteit. En wij zijn alle twee heel vaak verhuisd. Dus ik heb op een dag tegen Kees gezegd: waar zullen we doodgaan? Hier in Leeuwarden of ergens anders? Schrok je natuurlijk wel even van wat krijgen we nou. Maar ja, toen zijn we toch maar gaan kijken. Hij vond het ook wel een leuk idee. Hoeveelste werk is dit nou, Euf? Geen idee. Wat denk je? Geen idee. Honderden of duizenden? Ik weet het niet. Toch wel honderden, hè? Ja. Hoe komt het nou dat je door iets getriggerd wordt? Ja, dat weet je niet. Huizen, Het is er, ja. vogels. Waarom vallen bepaalde mensen op straat als je daar loopt? Waarom vallen die je op? Waarom de een niet en de ander wel? Ja. Ja, het kan omdat ze iets raars aan hebben, maar het hoeft niet. Het kan omdat toevallig de blikken elkaar kruisen, want jij keek al. En ja, dat is waarom. Ik schilder niet alle huizen. Ja, wat is dat met huizen? Ja, er zit zoveel. Er zitten ook zoveel kanten aan. En naarmate je er langer mee bezig bent, wordt het dus niet minder, maar wordt het meer. Hoe bedoel je? Dat je kan doen. Nou, je kan niet zeggen, oh, dat heb ik al gedaan. Een schuurtje. Nee, maar je ziet gewoon andere schuurtjes of uit een ander perspectief. En dan denk ik, wauw, die moet ik ook nog doen. Kun je eens wat voorlezen? Nou, ik lees niet zo goed voor als Kees. Dus ik heb Kees gevraagd of hij misschien een gedicht van mij wil voorlezen. Schilderen is nummer 1, maar Euf maakt het ikke dichten. Dat is waar ook. Dat is waar ook. Mijn moeder lacht niet. Daarom lach ik ook niet. Ze denkt de hele dag aan iets anders. Daarom denk ik aan haar. Dat is waar ook. Mijn hond verdween in het pikdonker. Fluiten en roepen, 3 keer en meer. Blaf toch uit de verte. Ik ben hier. Dat is waar ook. Ging 1 ding niet goed. Heb je het gehoord? Goed. Ik wil schilderen, dat wil ik. En dingen maken, dat wil ik. Waarom? Oh ja, omdat ik me daar gelukkig bij voel. Echt niet om de mensheid te redden. Nee. Ik heb wel onderwijs gedaan, dat is een beetje voor de mensen. Maar dit is heel egoïstisch beroep. Het is fijn dat je zo nu nog wat verkoopt. Zo. Hoeveel werken gaan er meer in Leeuwarden? Heel wat. Er komen 4 grote. En van deze ook nog 4, geloof ik. 1, 2, 3, 4. Ja, Is 1 rit naar Leeuwarden? Hoe doe je dat? 2. Nou, die gaan allemaal achter in de auto. Alles gaat in 1 keer mee? Ja, nou, de grote schilderijen zijn er al. Oh, Want, dat al. ja, die hebben we al eerder gebracht. En, maar ja, ik heb 2 hele grote kisten gemaakt en daar kan heel veel in. En deze komen tussen de kisten in te staan. Als je een prijs moet bepalen, hè? Ja. Hoeveel duur is dit werk bijvoorbeeld? Pak weg. Ja, er is een soort formule voor waarom je dat uitrekent. Dat is, dan tel je de hoogte en de breedte, dus de maten bij elkaar op. En die doe je keer een factor. Ja. En bij mij is dat nou factor 15,5. Dat is hoog. Nou ja, vergeleken hier bij de prijzen wat een galerie in Den Haag rekent, die wil het altijd veel hoger hebben. Wat is de factor voor Rembrandt? We praten over miljoenen, daar komt het niet aan. Maar waar komt zo'n werk op uit ongeveer dan? Dit, pak weg. Dit? 2800. 2800. Ja. In plaats van die huizen heb ik er een paar vogels erbij gedaan. Ik hoop dat Anita dat ook leuk vindt. I can't look at the rocket launch, the trophy wives of the astronauts, and I won't listen to their words, 'cause I like birds. I don't care for walking downtown, crazy auto car gonna mow me down. Look at all the people like cows in a herd. Well, I like
een beetje stijf is. Hè? Ja. We moeten even die draad dan in de gaten houden. Deze van de uitnodigingskaart. Dit is de derde keer dat we een solo tentoonstelling van de Oeuvre in de galerie hebben. Ja. Ja. En wat is het verschil met de vorige keren? Het verschil is nu dat de titel is al Haast Alles. En alle soorten technieken die Oeuvre ooit gemaakt heeft, die zijn nu te zien. Het hangt, Uf. Ja, Blij? ja, zeker. Nou, het hangt. Het werk is nu hier en nu het ophangen. Kijken van, bevalt het allemaal? Ja, en dan komen de mensen. Het is tot half mei, dus Een week of 6. altijd een week of 6. Is dat de ideale termijn? Ja, want er komen veel mensen uit het westen ook en die moeten wel tijd hebben om te komen. En je bent toch een beetje acentraal hier in het land, dus vaak is het dan zo dat als je 4 weken doet, dat het al te kort is.